Hey, tof dat je kijkt. Mijn naam is Anthony en vandaag weer een oefening uitleg tips video. Drie verschillende oefeningen ga ik behandelen. Ze hebben allemaal te maken met een gewicht boven je hoofd stoten. En dat is dus de overhead press, de Arnold press en de dumbbell shoulder press. En ik ga wat nieuws proberen. Ik ga ook eindelijk eens een keer dit tooltje gebruiken. Ik heb hem al een keer eerder laten zien en gebruikt met een sixpack video. Dus dit is een microfoon die je hier vastzet. Dus waarschijnlijk kan ik er gewoon vanaf afstand tijdens de oefening goed uitleg geven. En dat jullie me kunnen verstaan. Dus laten we beginnen. Ik ga nu naar de gym toe en dan ga ik het uitleggen. Oké, stap 1. Ik gebruik een duimloze grip. Bijna iedereen pakt hem zo vast. Dit is de normale grip. En het duimloze grip is je duim naast je andere vingers. Zo geef je iets meer speling aan je pols. Kan je iets meer hiermee bewegen. Hier ben je wat meer in een gefixte positie. En dat kan wat meer pijn geven bij een close grip. Pak hem ook smal. Elleboog in mijn zij. Stang naar mijn sleutelbeen. En vanaf dan boven je hoofd stoten. Kin intrekken. Helemaal naar achter stoten. Even een side view. Tilt hem eruit. Zet hem op je sleutelbeen. Niet de benen gebruiken. Billen aanspannen. Bovenbenen aanspannen. Want als je dat doet, kan je heel moeilijk naar achter leunen. Dus als je die twee aanspant tegelijk, maak je er geen incline press van. Hop. En stoten. Voordat je stoot, kin intrekken. Maak ruimte. Doe geen halve maan. Dit is slecht. Je moet de stang heel dicht bij je houden. Want dan heb je meer evenwicht. Want hier verlies je heel snel evenwicht. Zet je stap naar voren. Dus hop, vlak langs je neus. En hop, naar achter. Dus niet hop. Dit is geen overhead press. Boom. Boom. Zo moet hij. Uittillen. Yes. Kin in. Press. Dichtbij houden. Boom. Elleboog in je zij. Boom. Is niet dit. Nee. Hier. Hier ben je sterk. Je elleboog goed onder je onderarm is. Een rechte onderarm. En daarom pak je hem ook smal. Boom. Boom. Dus. Duimloze grip. Stang naar je sleutelbeen. Elleboog in je zij. Kin intrekken. Hop. Vlak langs je gezicht. Naar achter strekken. Geen benen gebruiken. Pause reps. Word je explosiever van. En dan is je eerste herhaling net zo goed als je laatste herhaling. Anders heb je altijd moeite met die eerste herhaling. Dan heb je daar je benen nodig. En vanaf dan kan je het wel via een stuiter. Daarom raad ik pause reps aan. Volgende oefening is de shoulder press. En hier zie ik vooral drie dingen fout gaan. En dat ga ik even behandelen. Dus hoe gaat het fout? Nou, je begint zo. Veel mensen doen half herhalingen. 90 graden, 90 graden. Rot op met je 90 graden. Tik je schouder aan. Dat kleine beetje extra is belangrijk. Dus dat gaat vaak fout. En ook heel erg die schouders zo naar achter. Ah, dat doet al pijn voor mij. Wacht, ik ga het gewoon even doorzetten. Op deze manier. Nee. Iets meer armen naar voren. Dat is veel prettiger voor je schouders. Zet geen druk op die rotator cuff. Laatste fout. En dat is, ja, laat ik mijn borst gebruiken, want dan ben ik sterker. Dus ze maken er een incline bench press van. En dat doen ze door helemaal op het randje van het stoeltje te zitten. En op deze manier te stoten. Gebruik dus heel veel bovenkant borst. En maak de oefening makkelijker. Nu, hoe moet je hem doen? Kick de gewicht omhoog. Pap. Pap. Draai de gewicht een klein beetje in. Klein beetje. Want wat gebeurt er als je dat doet? Ellebogen gaan ook wat meer in je zij. En daar heb je veel meer kracht. Want nu is mijn onderarm weer onder mijn elleboog. En op deze manier schouder aantikken en stoten. Kijk ook wat ik doe. Onderin draai ik ze een beetje naar binnen. Als ik ze uitstoot, zorg ik wel dat ze op de normale manier recht staan. Dus hop. En op deze manier gewoon aantikken en gaan. Je hoeft niet te per se te passeren. En zorg dat je die kick gebruikt. Hop. En hop. Gaan we gelijk door naar de Arnold press. Hier zie ik ook een paar fouten. Eén is de gewichten elkaar aantikken. Hier ook. Dit is echt niet nodig. Dus ze doen hem zo en zo. Of elleboog heel erg naar buiten richten. Op deze manier. En dan. Ook niet chill. Ellebogen weer in je zij. Daar is die Arnold press zo goed voor. Omdat je deze een beetje onderhandse grip hebt.
En dan draai je hem open. En hier ook niet aantikken. Dat is niet nodig. Tenzij je hele grote gewichten hebt, dan gebeurt het vanzelf. Maar gewoon tot hier. En hou de gewichten dichtbij je. Ga niet heel erg denken aan een around the world, want dat is gewoon niet nodig. Gebruik gewoon goed je tricep hier. En verplaats gewoon zwaardere gewichten als je hem goed kan. Dus hop. En naar boven. Dat is een mooie Arnold Press. Ik hoop dat je wat aan deze tips had. Ik hoop dat de microfoon goed werkte. Laat ook even in de comments weten welke oefening ik volgende keer moet behandelen. En dat was hem voor vandaag. Laat ook een like achter als het handig was. En ik zie je in de volgende.